Dat is een hele moeilijke vraag, maar ik moet vooral zeggen dat het heel bijzonder was vandaag deze Dia de Himno en Madeira aanwezig te zijn. 50 jaar sinds de vlag en het volkslied, 40 jaar sinds de staatsaparte, 30 jaar sinds de laatste keer dat ik hier was op deze bijzondere dag. En je ziet een zelfverzekerd Aruba dat kijkt naar de toekomst, dat vertrouwen heeft in de toekomst, wat ook de problemen onder ogen ziet. Want het eiland staat natuurlijk onder druk van toerisme. En toerisme is de belangrijkste levensader van het eiland. Maar het eiland heeft ook een prachtige natuur, mooie mensen. En die moeten ook de ruimte krijgen om te blijven groeien. En het begrip wat hier steeds meer ontstaat van de mensen op Aruba, dat ze ook het eiland moeten koesteren en de natuur moeten koesteren en moeten zorgen dat dit mooie eiland, dit westelijk deel van ons koninkrijk, een belangrijk deel van ons koninkrijk, op deze manier ook voor de toekomst duurzaam aan toerisme kan blijven doen, zodat we ook gewoon de mensen die hier wonen ook een kwalitatief goed leven hebben. Ja, kijk, ik kom sinds 87 al hier, was mijn eerste bezoek aan het eiland en toen werd er al gezegd we moeten oppassen dat we niet te veel toeristen hier gaan toelaten. En inmiddels zijn de aantallen gigantisch gegroeid en alles, maar het eiland is ook meegegroeid, ook dankzij migratie. Dat zijn onderwerpen die je niet los van elkaar kan zien. Maar ja, met migratie krijg je ook weer druk op de sociale infrastructuur, scholen, onderwijs, op gezondheidszorg, op allerlei andere manieren. Dus dat moet gecontroleerd gaan. En dat begrijpen de mensen hier ook. Er is natuurlijk altijd meer werk, er vertrekken ook mensen van het eiland. Dus er moeten ook nieuwe mensen hier naartoe komen die hier komen werken. Om te zorgen dat het toerisme ook een kans krijgt. En ook proberen te diversificeren. Dat je nieuwe industrieën aantrekt, nieuwe manieren kijkt hoe je geld kan verdienen. Want toerisme alleen is natuurlijk vrij kwetsbaar. Kijk, een financiële crisis, COVID en andere manieren, dingen die gebeuren. Dat heeft gewoon grote impact meteen op zo'n eiland. Maar je ziet de weerbaarheid en de kracht die Aruba tentoonstelt, eigenlijk sinds de eerste keer dat ik hier geweest ben, is gewoon zo bijzonder. Iedere keer als ik hier ben, dit eiland geeft me energie. Als een deel van het koninkrijk, zo'n mooi voorbeeld, hoe we hier dit deel gewoon in zijn eigen broek ophoudt, samen naar elkaar omkijkt. Ook weer zo'n project als vandaag. De maatschappij kijkt naar elkaar om, ze zorgen voor elkaar. Echt heel bijzonder om te zien. Ik denk dat je die twee niet kan vergelijken. Maar ik denk dat ieder eiland in de Cariben heeft. En de Nederlandse Cariben hebben natuurlijk een heel bijzonder eigen identiteit. En ze zijn allemaal heel lief. Maar vandaag stond Aruba in het centrum van de aandacht.